Nee, maar zo. Ja, dat bedoel ik. Ja, ja, werd. Nee, maar ik bedoel. Ja, ja, ze kunnen het zo. Hans is toch wel net gezocht. Oh, ik dacht wel met een schutterijen geeft 8. Presenteer. Geweer. Mevrouw de president, de schutterijen en gilden die bij de oude Schuttersfederatie aangesloten schuttersbonden vertegenwoordigen, staan aangetreden voor inspectie. Mevrouw de president, mag ik u en de vice-president verzoeken om beide gouverneurs te begeleiden tijdens de inspectie. Adjudant de inspectiemars.
Mevrouw de president, thans worden de vlaggen gehesen en de vendelgroet uitgevoerd. Op de plaats. Rust! Voor de Europese vlag geeft 8. Voor de Belgische vlag geeft 8. Presenteert. Geweer. Zelf. Geweer. Op de plaats. Rust.
voor de Nederlandse vlag heeft 8. Presenteer. Geweer. Zet af. Geweer. Op de plaats. Rast. Voor de Vlaamse vlag geeft 8. Op de plaats. Vast. Voor de Limburgse vlaggen, de gemeentevlaggen en de vendersroute geeft 8.
het groen eikenhout, nachtegaaltjes hier. Over het Poolse korenveld, Tijdens, waar de hoorn des herders gaat, langs der beekjes rood. Daar is mijn vaderland, Limburgs dierbaar oog. Daar is mijn vaderland, Limburgs dierbaar oog. Waar de brede stroom der Maas zat ik zeewaarts voort. Eerdelijk zag ik veldgewas, kostelijk gloeiden nooit. Bloemen, garden, beek en bos, overheerlijk bloot. Daar is mijn vaderland, Limburgs dierbaar oog. Daar is mijn vaderland, Limburgs dierbaar oog. Op de plaats. Rast. Geef. Acht. Mevrouw de president, de vlaggen zijn gehesen en de vendelroet is uitgevoerd. Mevrouw de president, ik zal de dank overbrengen aan de deelnemers. Geachte deelnemende verenigingen, de dank namens de president aan alle genodigden voor bijdrage aan deze ceremonie OLS 2023 te Borren. U allen heel veel succes gewenst. Op de plaats. Rust. Rust. Commandant, het commando is van u.
staat er nog